Eén scoopje voor het fitnessen en je bent niet meer tegen te houden. Pre-workout is populair bij jongeren door influencers als Joël Beukers en Mo Bicep. En een pre-workoutje om het maximale uit mijn training te halen. Kom erbij! Het zou je helpen om beter te presteren en langer door te gaan. Het is een soort motivatiepoeder, zeg maar. Eigenlijk vooral heel veel energie, dat ik zin krijg om te trainen. En toen ben ik eigenlijk steeds meer gaan gebruiken op een gegeven moment, iedere dag. Ik denk wel, als je dit dagelijks moet gebruiken om te gaan trainen, vraag me af of je wel de juiste sport hebt gekozen. Elke dag pompen, abs, gains en raak me niet aan. Nu moet me niet aanraken! Ja! Maar hoe gezond is een scoopie nou eigenlijk? Cheers. Pre-workout, de naam zegt het eigenlijk al. Een supplement dat je neemt voor je gaat sporten. Het helpt je om meer energie te hebben. En breng je de tent af vooruit! Uit onderzoek onder 7000 amateursporters blijkt dat een kwart tot een derde wel een sportsupplement gebruikt. En het gebruik van die supplementen is het hoogst in de leeftijdscategorie 25 tot en met 34 jaar en door mannen. Gebruik je wel eens pre-workout? Ja, elke dag bijna. Ja. Vandaag ook nog, ja. Toch wel elke keer als ik ga sporten, dus 5 keer per week ongeveer. Het werkt wel echt. Vandaag had ik bijvoorbeeld echt geen zin, maar nou heb ik een scoopje genomen, nou gaat het wel. Omdat ik me kan focussen tijdens mijn workout, anders lukt het me echt niet. Tick, tick, boom. Supplementen als pre-workout zijn inmiddels gewoon in de supermarkt te vinden en voor iedereen te koop. En deze pot komt gewoon uit Brabant, hier in Deurne. Het is al jaren een beetje de best verkochte product, hoort bij de best verkochte producten van ons. Er is heel veel vraag naar. Je krijgt natuurlijk een beetje schop onder je kont om dan toch aan de gang te gaan. Ik weet niet, ik denk dat het een beetje gewoond is geworden bij heel veel. Dat is het gewoon, we gaan trainen, van tevoren moet er een scoopje dan genomen worden. In plaats van dat je het oplost in een shake en je schudt het, hè, maar dan wordt het dan gegooid meteen in je mond. Ja, ik denk dat de mensen het gewoon in hun routine hebben opgenomen om het standaard te nemen. Ik denk dat mensen toch gemotiveerd willen worden om te gaan trainen. Het is een soort motivatiepoeder, zeg maar. Eigenlijk vooral heel veel energie, dat ik zin krijg om te trainen, dat ik sterker word. Maar dat is natuurlijk ook omdat je meer energie krijgt, dus dan kun je natuurlijk meer kracht leveren. Nina Haans startte zo'n 8 jaar geleden met fitnessen. Ze heeft inmiddels verschillende pre-workouts geprobeerd en vond wat voor haar het beste werkt. Op dit moment eigenlijk alleen echt cafeïne pillen en energiedrankjes. Dat is eigenlijk de enige variant van pre-workout die ik nu gebruik. Ja, je hebt eerder wel andere dingetjes gebruikt. Ja. Wat gebruikte je toen? Toen echt poeder. Dus echt dat je het moet mixen met water, dat je het eigenlijk kan dry scoopen. Omdat ik op een gegeven moment hele lange dagen maakte en ik merkte dat ik best wel moe was en dat ik tijdens mijn trainingen toch die energie wilde eigenlijk. En toen merkte ik, had ik zulke positieve ervaringen ervan, dat ik zoiets had van, nou, dit vind ik eigenlijk wel heel erg fijn. En toen ben ik eigenlijk steeds meer gaan gebruiken op een gegeven moment, iedere dag. Weet je ook wat er in jouw pre-workout zit? Ja, niet heel goed opgelet. Eigenlijk voornamelijk gewoon cafeïne, hetzelfde wat er in koffie zit. Dus, Nou, mijn pre-workout heeft sowieso per scoop zo'n 400 milligram cafeïne. Ja, ik weet niet hoeveel één kopje koffie hier ongeveer heeft. Heel veel denk ik, ik weet het niet. Dus ik neem altijd wel 2 scoops, maar... Een flinke opkikker dus. Maar wat zit er nou precies in zo'n pot? Vaak een hele lijst aan ingrediënten, maar deze komen vaak overeen. Cafeïne, beta-alanine, taurine, citruline, vitamines en soms ook creatine. Je ziet op veel websites staan dat daar veel bewezen effectieve stoffen in zitten. Alleen als je dieper gaat kijken naar welke stoffen zit er nou eigenlijk in, komt eigenlijk alleen maar cafeïne naar voren als enigste werkzame stof die dan ook daadwerkelijk bewezen effectief zou zijn. Verder zit er bijvoorbeeld nog iets van beta-alanine in. Dat zorgt eigenlijk voor dat tintelende gevoel wat veel mensen ervaren. Een beetje een kippenvelachtig gevoel op je huid, waardoor je het gevoel krijgt dat je iets meer kunt. Maar beta-alanine in de hoeveelheid die erin zit en met één keer heeft eigenlijk geen effect. Verder zit er nog wat andere stoffen in, eiwitketen zitten erin. Er zit nog wat taurine in, wat vaak geassocieerd wordt met cafeïne. Wat er eigenlijk vrij weinig mee te maken heeft en ook geen bewezen effectieve stof is. Dus eigenlijk als je alles op een rijtje zet, zit er alleen maar cafeïne in die eigenlijk ook daadwerkelijk nuttig is. Een cafeïneboost dus. Je hart gaat sneller kloppen en er stroomt meer bloed naar je spieren. En ook kan het zorgen dat je op korte termijn beter gaat focussen. Alleen bij pre-workout komt die cafeïne in een hele hoge dosering. Als volwassene is de veilige dosis cafeïne die je in één keer binnen mag krijgen 200 milligram. De maximale dosis die je op een dag binnen mag krijgen is 2 keer zoveel, 400 milligram. In een scoopie pre-workout zit gemiddeld tussen de 300 en de 400 milligram cafeïne. Pak je dus wel eens een scoopie?
Dan krijg je in één keer meer binnen dan veilig is voor je. En tegelijkertijd zit je meteen aan je maximale dagdosis. En dat is precies wat het gevaarlijk maakt. Want je kent het misschien wel van koffie, bij cafeïne treedt vaak gewenning op. Je hebt steeds meer nodig voor hetzelfde effect. Besluit je dus om meer dan een scoopje te nemen, dan krijg je in één keer zoveel cafeïne binnen dat je meteen ruim over je maximale dagdosis zit. En heb je er wel eens last van al die cafeïne die erin zit? Nee, nooit. Ik drink ook veel koffie, dus dat zal wel meevallen. Ja, ik vind het allemaal niet zo heel erg hoeveel dat dan is. En ik heb er ook geen negatieve effecten van, dus ja, ik vind het allemaal wel prima. Nou ja, het zal niet fantastisch voor je zijn natuurlijk, maar ja, cafeïne, als je meer als de aanbevolen hoeveelheid inneemt, ja tuurlijk, zit er heel wat gevaren aan. Maar ja, ik heb er tot nu toe niks van gemerkt. Het gebruiken van pre-workout, en vooral als je dat dagelijks doet, kan zorgen voor negatieve effecten. Regelmatige gebruikers hebben het over een energiedip in de middag, slecht slapen, hartkloppingen of hoofdpijn. Nou, in het begin toen kreeg ik er echt heel erg veel energie van. Dat nam wel af naarmate ik het zeg maar langer gebruikte. En op een gegeven moment kreeg ik heel veel jeuk op mijn handen of op mijn mond of bij je haarlijn, weet je wel. Omdat je daar heel erg die tintelingen krijgt. En op het begin vond ik dat heel erg fijn. Ik kreeg nog meer die energiekick echt. Alleen op een gegeven moment werd het zo erg, omdat ik natuurlijk steeds meer nam, dat ik op een gegeven moment zoiets had van, nou, ik weet niet of ik dit nog echt fijn vond. Dus dat ik echt tijdens mijn training was ik echt alleen maar aan het krabben. Maar naarmate ik het dus langer gebruikte, merkte ik echt dat ik s'avonds wakker lag en dat ik echt tot 1, 2 uur s'nachts, dat ik echt naar het plafond aan het staren was. Omdat ik gewoon niet in slaap kan, want ja, dan train je s'avonds en dan, als je er dan nog 2 ingooit, ja, dat werkt niet heel goed voor je slaap, zeg maar. Dan ga je een hele hoge dosering cafeïne binnenkrijgen, hè? Dan kun je er ook juist angstig en heel onrustig gaan maken. En je hartslag gaat sowieso versnellen, dus dat kan ook nogal een negatief bijeffect zijn. Als het mij helpt, dan helpt het. Zolang je het gewoon sport, het is niet dat je het, ja, op de bank blijft zitten. Dus ik denk dat het uiteindelijk toch wel beter is. Ja. Ik ben er helemaal gewend aan geraakt. Op het begin kon ik het wel zonder, maar sinds ik ben begonnen met pre-workout kan ik niet meer zonder. Dat je steeds meer nodig hebt, merkt ook René van XXL Nutrition. Ook hij ziet dat het spul een grote impact op je lichaam kan hebben, vooral als je steeds meer gebruikt. Ja, ik zou me echt wel aan de dosering houden, want als je meer gaat nemen, ja. Kijk, het is gewoon een krachtig product. Hè. Er zitten niet alleen cafeïne, maar ook andere stoffen die best krachtige werking hebben. En met overdosering kan je wel in de problemen komen, dus dat zou ik niet aanraden, dat moet je niet doen. Maar met medicijnen ook niet, dan moet je ook niet meer gaan gebruiken als je voorgeschreven hebt. En dat is natuurlijk met dit soort dingen ook een beetje zo. Ik heb daar een mening over. Sommige mensen hebben het idee dat die moeten dat nemen, anders kunnen ze denk ik niet trainen. Zo voelt het een beetje aan voor mij af en toe. Dan denk ik, ja, god, daar is misschien niet helemaal voor bedoeld geweest. Het is bedoeld geweest om momenten dat je even minder zin hebt of even minder fit bent, om je toch een beetje schop onder je kont te geven om even aan de gang te gaan. Maar ik denk wel, als je dit dagelijks moet gebruiken om te gaan trainen, vraag ik me af of je wel de juiste sport hebt gekozen. Dus dat de motivatie moet geven om te gaan trainen. Maar ik vind het zeker aan te raden, alleen als je net begint zou ik daar toch even mee wachten en eerst even kijken hoe het sport überhaupt bevalt als je het niet gebruikt. Omdat het in principe geen noodzakelijk supplement is om, ja, om te presteren. Dus, scoop je erbij? Of je nu sport voor de lol of aan topsport doet, je basisvoeding is het allerbelangrijkste om resultaten te behalen. Eiwitten, koolhydraten, vetten, vitamines en mineralen. De laag daarboven is de sportspecifieke voeding. Denk aan sportdranken, repen of gels. Ze helpen je spieren te herstellen en voorkomen dat je uitdroogt. En het topje, dat zijn de voedingssupplementen. En die gebruik je eigenlijk pas als er naast de goede basisvoeding toch nog een tekort aan bepaalde voedingsstoffen is. Alleen wat er heel veel gebeurt is dat die piramide eigenlijk omgedraaid wordt. Waardoor dat mensen vaak voor de quick fix gaan, alleen dat basisvoedingspatroon eigenlijk helemaal niet op orde is. Dus mijn mening is dat je sowieso eerst je basis op orde moet hebben. Je training is vaak ook nog wel wat in te winnen om dat goed op elkaar af te stemmen. Voordat je überhaupt naar iets van supplementen gaat gebruiken. Maar daar valt pre-workout niet onder. Pre-workout is eigenlijk uit den boze. Misschien kijk je deze video wel met een bak koffie, een blikje energy of een glas cola voor je. Dat zijn ook producten met cafeïne. Hoe zit het daar dan mee? Nou, ze staan nu op hoeveelheid cafeïne verdeeld eigenlijk. Dus we beginnen bij een blikje cola. Deze, daar zit je op ongeveer 36 milligram cafeïne per blikje. Maar kijk je dan naar de koffie, dan zit je tussen de 40 en 140 milligram cafeïne. Red Bulls kom je ongeveer op 80 milligram. De twee pre-workouts, die zitten ongeveer allebei rond de 300 milligram cafeïne. Als je heel veel koffie drinkt of heel veel energy of cola drinkt, dat je uiteindelijk ook een hele hoge dosering cafeïne binnen zou kunnen krijgen. Pre-workout tikt natuurlijk dan wel wat sneller aan. Als je daar dan ook nog
bijvoorbeeld koffie, Red Bull of iets van cola bij drinkt, dan zit je daar heel snel over de veilige dosering heen. Maar ja, 10 koppen koffie kun je natuurlijk ook wel over nadenken of dat verstandig is. Dus jij zegt als je een oppepper nodig hebt? Drink liever een kopje koffie dan een van de rest. Pre-workout, is het goud of fout? Dat ligt dus aan jouw situatie. Wil je het toch gebruiken, dan hier wat tips om dat op een verantwoorde manier te doen. Stel een goede basisvoeding en een goede nachtkost voorop! Je bouwt tolerantie op. Zorg eens dat je het niet iedere dag neemt, zodat je niet gewend raakt. Bewaar het voor de keren dat je maximaal wil knallen of even helemaal geen zin hebt. Zo voorkom je dat je de maximale dosering overschrijdt en geen energie-dips hebt. En pompen! Neem niet meer dan een maximale dosering en ben extra alert als je minderjarig bent. Je kunt al stoelhoppen doen met je bek, je kunt ook gewoon een halskopje nemen. Vermoeidheid, minder energie, last van je spieren. Dat betekent dat je lichaam rust nodig heeft. Beuk je daar doorheen met je pre-workout, dan verhoog je de kans op stress en blessures. Uitgeput zijn is wat anders dan geen motivatie hebben. Luister naar je lichaam! Ik word er zelfs een beetje bang van. Helemaal niet, godverdomme. Oh. Spuug het uit. Ik heb een goor spel.